Woensdag gehaktdag bij slagerij Ashroef. Dan weer paar alle de man dat pena bakter. Strand, Groot Hena, Zeedijk, Den Bus, pick-up truck en taxichauffeur. Post 1, De Markt, Wall Street, De Man Tap Akade. Personeel van alle grote en kleine handelszaken. Bendang Bali in Aruba, Den Smadape in Sufisant, Turnhout, Antwerpen. Je commit Aladdin dekkelisten. Ga subscribe. Tapa YouTube channel. Dekkologisch. Bekeken. Webbies. Na het dekkologie. Afgestudeerd van dekkologisch faculteit. Gespecialiseerd in de dekkologische wetenschap. Master in dekkologie. EVV. Gecertificeerd. Dat wil zeggen. Eenvoudig gezellig gezegd. In UAG-programma. Tabadek. En kan de Isaba tunes. Je hebt het misschien gehoord, kan de Igotapa Soundcloud en Volvo Atune Narcotica. Oh, inasabe we fos you geboren abem dekba. De no matape win samsa. Zolang a ten kabasa de feta narcotica isaptagi. Na ting en omen tenkaba sa de fet a narcotica. Maar naar zeggen voor minister Stuart Getrouw van Justitie en Politie, dat man go intap de vragen gesteld in Biggie Osof Kondre bij een volksvertegenwoordiging. Bestelvraag over verschillende cocaïnevangsten in het buitenland. Waarschijnlijk Arkiboom Sawe taxibedrijf. Waarschijnlijk. En als je volgt op de ecologie, dat Yusuf merkt dat vaak we takken zijn waarschijnlijk uit Suriname. Omdat anomeet in Suriname, dopane megja, une prano een plantage aan coca. Hier is am taki meet ne anomeet in Srananja. Want vermoedelijk op drugs die de man convincent in het buitenland. Voor de kust van Spanje, die daar is onderschept, naar zeggen van deze minister Stuart Getrouw van Justitie en Politie, is deze drugs hoogstwaarschijnlijk afkomstig uit Brazilië. Kijk, volgens mij Stuart Getrouw, Lucas, zo nee, go. Zo'n kleurning. No man, nee, aan de Suriname. Die van Suriname is een beetje witter. Die gerifjes, alle goede brashong. Nee, je begrijpt, samen bedoeld ook zo. Dus dat hem berekend in een kwestie. Dat de Doubting Thomas, en Totak Doubting Thomas bedoelen we de twijfelende Thomas. Die man die altijd meer vraagtekens bijzet. Ik heb het over Karel Breveld. Van de Doe. Ja, wang de tang toe de Doe. Vind ik allemaal de echt Toemsie tevreden. Dus hij is geen familie van Jurgen of Dwight in deze kwestie. Ten aanzien van de beantwoording van de vragen door de minister. Want het ging bij hem erom dat hij wilde weten welke drugsvangsten wel gerelateerd zijn aan Suriname en wat er vanuit het beleid, vanuit het ministerie van Justitie en Politie wordt gedaan om deze drugshandel aan te pakken. Zo, ook mevrouw Krishna Mathura van de 4 Hindustaanse van de Very Happy People. Nee, aan Very Happy People. Van de Verenigde Hervormde Partij. Ja, zuiver. Ben de diep ongesteld. Nee. Ben de diep teleurgesteld in een antwoord voor minister voor Justitie en Politie. Gezien het feit dat eigenlijk juist de vragen binnen erop gericht voor Sabrina precies sang er worden gedaan om de drugscriminaliteit hier te landen in te dammen. Maar, naar zeggen voor de assembleeleden, dat zijn ze geen familie van Jurgen of Dwight ten aanzien voor de antwoorden zij de kies voor een minister voor Justitie en Politie. Je leest tekeningen en Volvo. Pade. En I King I Oppo isaba malek a artist fu wan labaria kakis labaria wakti mama besing wan trachun. En vaak tegen deze tijd van jaren, dan hoorde je die pokoe op de radio. Dan als je over bent. Spring als je over bent. Gefeliciteerd als je bent geslaagd. Dan word je niet geplaagd. Zo. Dat nasa I King I broko on. I King I jump. Nee.
I King I besing, want im gebreken taki 64,8% direct geslaagd op Lico 1 Mouru scoren daar. Dus im gebreken taki denk slagingspercentage nog komen te wanen binnen. Helemaal eten van alle middelbare scholen. Ik feliciteer ook de examenkandidaten van het HAVO die die economie opnieuw moesten maken. Want isabi Miranda, ja ik, adekoloog, bij Barju, tak mi bij op een gesprek naar een kandidaten toch want hoef dingen examenafleggers. Sabi de erg ontevreden over het feit dat hij eco 1 euro bij de lekker, niet lekker om te maken, maar het was uitgelekt. En ze toen waren getogen naar de minister Prinses Fiona om rekenschap te vragen. Toen heeft ze gezegd, what has happened? It's just life. It is just life. Gewoon just life, man. Zo. Maar gelukkig, tegen dat ik luister, zie, kijk, hoor, begreep en verstaan. Het is niet de eerste, oké, maar hopelijk ook niet. Ja, je doet dingen gaan. Misschien ook in de laatste keer dat zoiets kan gebeuren. Maar jij als student moet altijd voorbereid zijn op zulke zaken. En if je mekaar hebt, wali sikba. Go, stuka, making bakka. En dat hebben ze ook gedaan. Dus ik feliciteer allemaal die geslaagd zijn. Extra power. En no me grap. Je score diploma naar je eerste man of vrouw. En zomaar is mijn takasan. Dat die loopt niet uit voor je. Die gaat je niet in de steek laten. Die vraagt nooit echtscheiding. Je hebt hem dit ook zo. Je leest haar tekening en Volvo. Dus dan als je over bent. Gefeliciteerd als je bent geslaagd. Dan word je niet je leest haar tekening en Volvo. Tapadek. Wel a busa no a so bus. Nee, a no a bus want bijna smabe wango hoor winti pre da hey. Kies bus inji pe. Wacht even, bus inji ta flora. Maar wacht even. Maar vast mij kies bus inji. Tap Soces Sport komt. Oh, abe conjers wan busi. Zo. Wel het gras op het Wil Aswijk Sportcomplex, meer bekend als Soces, wordt nu uiteindelijk aangepakt. Want bijna Ocelot, Jaguar, nanga ready tigri, bebigi londape. Want im geberekend taki. Baka die minister Nalini Gopal Jaguar wantumang sa volgens mij bij de hoogverantwoordelijk voor het schoonhouden van het terrein da gerleki. Atere bebigi trouwan biji busi sani denaini biji busi. Wedel kon nog gelukkig de man de bezig nu met fibra met tractor, een zitmaaier en brushcutters om het Soces-terrein, zo staat het bekend in volksmond, nu weer eindelijk te krijgen in de staat zoals het hoort te zijn. Want het is een sportcomplex, geen trainingscentrum voor het nationaal leger. Dus aan een busi weer quick in dape. Ik gebruik een tak bakadi. De man beko Luciano, Raj Ramdas, ja, ze hadden ontlasting voor hem weg. Nee, niet dat ze ontlasting voor hem aan de weg gehaald. Hij was ontlast uit zijn functie, maar hij was eigenlijk een van de verantwoordelijken die ervoor moest zorgen dat het sportcomplex altijd in picobello conditie was. Want im gebreken taki, want x aantal day terug, dat de man voor Dagblad Suriname bronvermelding verplicht. Ben pota foto ba, voor sorry dat tabusi trouwan biji busi. Nee dan, baka dat je ook koeien, dat volgens mij. Jaguar komt ik het directeur voor sport en jeugdzaken. Luciano Mento Wikromo nanga meneer Raj Ramdas bembemuskong moto dape. Dus de gebreken taki no de eindelijk abusi no kanta wan busi wan tractor de naini. Je leest haar tekening en Volvo. Tapadek. En Suriname heeft nog nooit één wedstrijd verloren op WK. Nee, serieus, dat mogen we wel zeggen. Heel trots, we zijn nooit uitgeschakeld. Nooit wan konden zijn ook. We gaan gewoon niet. Dat is een fout. Maar in Kamereken, we zijn wel kampioen. Want vaak wanneer we over iets klagen, want Isabeluku in Sernawang, de tak wan tori, dan allemaal deskundig en niemand is deskundige. Ik denk dat na altijd in I Love SME Suriname, zo zijn we in dit lekker land. Maar in geberekend dat bakap die ube melde dat koefkafisatie ook komen te wanen in a verkeer. Door een wegsituatie die de man ben kenki, dat pe
in Gaza, en wanneer ik zeg in Gaza, dat is massa een volg op de ecologie. Saptak me bedoel dat we in een soort Santo-dorp, dat akuf kafisatie bodorati gelijk, maar je weet, sommige mensen ook, al hou je hun oor met een player, het breekt niet. Wie is de dede, woro nyan de yesi wam de yesi tranga, ai me grandma botaki, agerlik ne ban borokop tiki fascini yesi, want je luistert niet zo. Im gebreken, taki met ingang van 15 juli mag het verkeer komende vanuit de Koesewijnenstraat Noord richting Gaza, nieuw weergevonden weg en Ephraimzege gewoon doorrijden. Zo eerder? Nee, je begrijpt? Want een deskundige, of ook dat deskundige, Henk Wip, ben kenka her verkeerssituatie en dat unu tapakade, de bus, pick-up truck en vooral de taxichauffeur, alle de 16, de 90, de 16, 60, alle de man tapakade, saptaki, anoborokotog. Kijk, soms hoef je inaf go op tom si hij scoren voor shita kwansan nou. Kom maar je weet, soms de man tak leren ne puro dong, maar soms omhoren de leren de denkt maar dat de leert en de kon dong. Je hebt hem toch zo. Want im gebreken dan gaan ontstaande situaties sa ube kisun sing dape hard tapa uku voor rust en werk weg dape Ephraimzege langa go met Koesewijnenstraat a corner dape. Dan op tien koef kafisatie beko ontstaan. Want im gebreken taki Henk Wip, hoofd voor afdeling verkeer, geeft aan dat na maanden evaluatie en na maanden niet luisteren, uiteindelijk is besloten om de verkeerssituatie weer te veranderen. Daarom hoor je we zijn kampioen klagen, maar net doen mee naar een week voor klagen. Voor ronde, alle de ronde we winnen. Arki bonosho. Im gebreken. Het blijkt dat dagelijks aan de joke met dagelijks weggebruikers gewoon de verkeersinstructies daar gewoon negeren. Luku, me kan tegen je wat laatst, me vrouwencentrum en zo de West gaat zitten pakken. Gewoon plotseling, want man ben ik dwars in een richting waarin hij niet mag rijden. Maar laat me jullie weer herinneren. Na in Gaza, weet ik hier. No, hier van president Gaza aan de zomer op de ecologie ik daarbij Gaza, omdat men luistert vaak niet zo. Na een verkeerssituatie. Bij de bus nog mag rechtdoor komende vanuit de Koesewijnenstraat Noord richting de nieuw weer gevonden weg. Dat je kies om een man die ben doe gangster driving en dat de bedrijf lidvest tipsy bar. De man dat in een omgeving sappe tipsy bar de toch lid dat de man bekeren op de weg. Isabi en dan krijg je een situatie waarbij als jij rechtdoor moet gaan naar Ephraim en het verkeerslicht daar voor jou op groen staat, kan je niet, want wat man draait dwars en wacht voor Bengo. Dus je begrijpt, nee, dit is de wet tegen de Sunny. Dat soms de zogenaamde deskundigen en de technocraten van de elkaar schrijven om rekening naar een faculteit der ecologische wetenschappen. Omdat we liep nen tapu, u net nap nen see, nooit je kof doen mee, nooit je rij een PSB, maar je een taxibedrijf, herde, je leesaantekeningen Volvo, zo. Dus uiteindelijk, dan nou de man kon Volvo tak a ecologie no bij barbecue voor de dal van Niemen. Dus met ingang van 15 juli aanstaande, let op mensen, buschauffeur, taxichauffeur, pick-up chauffeur, weggebruikers in het algemeen. De wegsituatie dat petapa uku. Rust en werkweg. Ephraimzege naar Koesewijnenstraat de weer gewijzigd. Ai boy, niet in je strenge jongen. Zo. Tapadek. En dan, de man bij Apapoko toch? Ben je 18 plus? Ja, ben je 18 plus? Zo niet bel ik je zus. Want im gebreken taki. Wat mango play in een tiny tuning competitie. En heren, dit kan, niet kan, als je onvoorzichtig bent en je me kiepje in de denken, je begint, dan kan dit je overkomen. Want im gebreken tak wins van, mama crashes pompie do bebe toe, oye. You make you in de roko boombo wins van. No so yo dabi jibruya. Arki Samtek Desmond M. 27 jaar. Wel, hij bekende gisteren te hebben gespeeld in die Tiny Tuning competitie met een meisje van slechts 14 jaar. Dus Amano stel een vraag.
Ben je 18 plus? Heeft die vraag volgens mij niet goed gesteld of niet gewacht op het antwoord zo. Maar, amashina Eastern Bodies in Motion, dus dan man denk ik dat die zijn na bununus 18 plus, dus dan man naks kasekoloko gewoon. Maar baga dat blijkt dat ze pas 14 jaar is en is op tak dat je goa probleem toch? Wanneer im geberiken taki, het slachtoffer, en hoe kan dat slachtoffer, want als een zakje rok en ook je broek, wat zie ik, hoor, je kent die rock van toen de tijd als je een 90s kids bent. Dus ze was eigenlijk daar om die man zijn haar te vlechten. Om Desmond M. zijn haar te vlechten. Welk haar? Nee, ik denk hoofdhaar voor alle duidelijkheid. Want dadelijk ik go denk nee, Arkie, zie, luister, hoor, begreep en verstaan. Ze was daar om die man zijn hoofd haar te vlechten. Maar je gebruikt terwijl hij vlechten, dan mag je dat eigenlijk kan je ook al die andere lokjes van me ook instoppen. Maar mama, hoe oud ben je eigenlijk? Je zegt, doe je het al, zet je die zetten al. Zo. Ze gaf aan dat hij Tosha Poisik, maar dus Dikke Williamson, dat ze wel al seksueel actief is. Dus dan mag je gebruiken eenmaal je zetten. Dat koe zetten ben je ook een dokter van Lucette. Lisa tekening. Zo. Wel, hem gebruiken. Een verdachte. Desmond M. 27 jaar. Ik geef aan dat een vrouw de hoogzwanger... Dus wacht, dat is Jabi vrouw. Hey boy. Dat een vrouw de hoogzwanger en dat ze deze man moet bevallen. Dus hij vraagt vergevenis. Please forgive me. I know now what I do. Dus no amasapsa I do. En dan man make imchi ede. Dengi en bigi ede. Maar op 24 juli aanstaande, dan wordt de zaak weer behandeld. Dus saluku even malene af. Maar Arki sametegi alla manengre. No make yupchi ede. Dengi you bigi ede. Decologisch bekeken. En de bewoners van Achoni zijn gekoefkaficeerd. Want kijk, laatst waren we daar toch voetbaldokter Isap Fayes Kopa Balje Laita Achoni Ubem Dorothy. Wel, de buurtbewoners hebben gisteren de weg daaruit ontevredenheid gebarricadeerd met boomstronken, boomstammen, takken en al. Voor de waarom. Zo, Wendel Asadang, parlementariër van het district Brokopondo, geeft aan dat de buurtbewoners gekoefkaficeerd zijn over de slechte situatie van de weg en daarom ertoe over zijn gegaan om de weg te barricaderen. Doordat de man barricadeert apassie, dan moest de schooljeugd die examen... Wacht die? Probleem ja? Dus de schooljeugd die toen examen moest maken, want mitegi unu. Taki nono de na hard in a examenperiode verschillende MULO na LBO en technische schoolleerling den momenteel dat wegens a koefkafisatie voor a barricaderen voor a passie dat pena achoni dat hebben enkele van deze studenten examens niet kunnen afleggen. Migado maar zo op zijn na specifieke kwestie die is zo. Kenia Panza, DC van Brokopondo moest komen bemiddelen voor de man bekan kompoer a barricade en dus mag geef aan dat de vrachtwagens sa ego abar adandape regelmatig is zorgen a koefkafisatie dat die weg in deplorabele staat komt en dat iedereen die mensen gewoon zo vierkant laat. Daarom waren die buurtbewoners van Achoni en omgeving gekoefkaficeerd vandaar dat de barricadera passie. Het is wel nog niet duidelijk wat er zal gebeuren met de leerlingen die het examen gisteren niet hebben kunnen afleggen. Wij ben en blijven benieuwd. Decologisch bekeken. En dan tap een wetenschappelijk bureau. Nee, een wetenschappelijk bureau. Tap ADEC, dat is maar voor een vakvereniging. Wetenschappelijk personeel van het universiteit. Ze zijn en blijven nog steeds in actie. Dat zegt Paul. Welke Paul? Paul Brandon, secretaris van VWPU, zegt dat de actie doorgaat omdat de regering onder wie Prinses Fiona, ik heb het over Lilian Ferrier, de minister van OWC aan een openbaar watercloset, nee, naar onderwijs, wetenschap en cultuur, tot nu toe niet als Damaru en Rotman heeft kunnen handelen door Fukonsingitak, maar los je op, tot nu toe is het probleem nog niet opgelost. Zo, naar zeggen voor Brandon, dat een bomtek a besluit, nadat is de man voergesprekken naar een minister en een man geeft aan, het gesprek heeft wel ertoe geleid dat er een beetje licht te zien was in die tunnel. Maar ik zeg mij taki, als je licht in een tunnel ziet, kan het ook een trein zijn die eraan komt. Dat trein baksju, ik heb bedoeld ook zo. Maar tot en met nu toe, nog een enkele oplossing door die concreet in autori, zowel mondeling als schriftelijk, hebben
hebben zij de minister Prinses Fiona op de hoogte gesteld van de stand van zaken. Naar zeggen van de secretaris ligt dit nu aan mevrouw Verrier, Lilian Verrier, wel te verstaan. Dus eenmaal na WK, dan ligt die bal nu op haar speelhelft. En in Volukboom, naar dicht bij blessuretijd. Je leest haar tekeningen vol vol. Tap, pa, dek. En hoeveel katachtige hebben we in Suriname? Laat me kijken als jullie hebben opgelet bij biologie. Hier in Suriname, welke katachtigen komen voor in Suriname? We hebben de grote kat. De grote katachtige die we hebben is Pussy. Nee, Pussy is geen katachtige. Oh, toch op man. We hebben de jaguar, zuiver. We hebben de ocelot, die is niet zo groot. Oké, nee, maar die hebben we ook in Suriname. En we hebben, kom op, we hebben de puma alias Reddy Tigri. En we hebben de, kom je pie, Ayahuarondi. Die hebben we ook in Suriname. Maar daarom met je moet let op scoren, maar nee. Wat kan je veel vriendinnen schrijven in toen der tijd? Dan kan je dit soort dingen niet weten. Maar Arki, zie, luister, hoor, begrijp en verstaan. In Amatawai gebied, in de omgeving van Pusugrunu, dat is een 2-jarig jongetje, Merino Brian Gadden, aangevallen door een Reddy Tigri, meer bekend als Puma. Hij samen met zijn moeder en nog 3 minderjarige kinderen vertrokken samen naar een kostgrondje, terwijl Amabede bezig in Piki Pepere, dat plotseling ayer a youth sedation barbecue. Heel luid, dus ze hoorden plotseling die peuter schreeuwen en ze ging af op het gegil van die peuter en zag een Puma, in volksmond bekend als Reddy Tigri, het bos inrennen. Haar zoontje had verschillende verwondingen aan zijn hoofd, badend in bloed, gelijk moederbond, lightervloed, ayut sedation, pot in aboto, charengo snel naar Apoli voor een medische zending. Maar ja, een half uurtje na aankomst kwam deze peuter, de 2-jarige Merino Brian Gadden, te overlijden als gevolg van de opgelopen verwondingen door een aanval voor een Reddy Tigri disi. Dus no mek grap, te da busi, want ta busi, ano wan so busi, Puma denaini, Puma strip denaini. Dus van deze kant uit condoleren we de nabestaanden en wensen ze heel veel sterkte toe. Saritori, tap, pa, dek. En dan met Bardesma in Awoyo Centrale Markt en al we Arki si luister, hoor, begrijp en verstaan. Dat is maar weer met Mati Jong in de dap, jongen. Temtak Jong, dat is dat if je nou allemaal van dek, is dat zo Jong me bedoel. Na Jong sabe de amaf one boys taxi. Zo Jong, John Lecton, zo. In de nacht van vrijdag op zaterdag, dus van 6 naar 7 juli, dan toe criminelen, Bradiskopu, werkallergische jongens, Gides heeft toegang, go in a kantoren voor een marktmeester John Lecton voor Centrale Markt en uit berichtgeving door Koyeremia dat 30.000 SRD is vermist. Zo, we meestal in dit geval is door beheren exact correctement uit logische informatie, precies sanning, maar hoogstwaarschijnlijk de assentiment di Lazio Roma, de Morlof, de Willem zijn, dat wil zeggen dat hoogstwaarschijnlijk het bedrag veel hoger ligt dan deze 30.000 zo. Daarmee geconfronteerd. De leidinggevende Biggie Jong Lecton voor One Boys taxis en nodig is dit orde dape. Lek marktmeester geeft aan dat kan de werkelijk assentiment de Lazio Roma, de Morlof, dus daarmee bevestigt hij dat werkelijk het geldsbedrag dat is buitgemaakt misschien veel meer is dan die 30.000 mama taki. No, de amano een taxibedrijf fulltank. Weet je waarom? De zaak is in onderzoek bij de politie. En amano een taxan voor verstoor aan onderzoek. Logisch, dat is te begrijpen. Want dadelijk ik ga het bedrag precies. Want trama bige bellen, want trama van jong, ik denk me 20 nummer bij de mas. Zijn schrijf van klanten in het dat bij de rest van money. Is toch? Dat zomaar jugu naar de firma onderling. En minus sap heeft de firma op een vakbond. Dadelijk de man schrijf go in protest. Is toch niet aan kantja, wat lo probleem. Maar im gebreken taki. Amara
marktleiding, onder leiding van Biggie John Lecton vindt dat Assange kolek wel fireklap in een versie. Gezien het feit, een man denkt dat no de, dan like fucking blijven zingen toch. Man je wakti voor tackle, teki voor de kambari, hi. Dus kan de wasma onder een woyo. Aan wasma, kan de wan aantalsma. Misschien enkele van die marktverkopers schreeuwen niet ook hi. Hij kies mooi, want hier die man beko pika monija, don't pay. Hier die man down bakaja. Hij met aluku zei do nou, de man fura money. Hij me break die gang. Zei nee, je hebt eeuwig dat soort mensen met krabita mofo. Naar zeggen voor marktmeester John Lecton, dan zullen enkele marktverkopers blij zijn dat dit de markt is overkomen. Wegens de mannen bij een paisandu afverhoogde standplaats geld die de bem jukong. Luku daarom met tegen wat de soort sans betreft nog meer grap naar jong. Luku omdat John Lecton, ex-ondernemers hebben er een taxibedrijf standgeld naar wasansa une play na sanda. Nee, im juk la sel astendo kong. No so im diribi wagik mo pojare. En na asem attitude dat die John Lecton chago onder woy of pika standgeld gelijk. Dus im gebreken. Taki ook toe a publicatie voor Dagblad Suriname wana de man dat Bossa News eerste jare bronvermelding verplicht. Dan naar zeggen voor John Lecton. Dan Sam beschreef in Dagblad eigenlijk begeeft aan dat de deur is geforceerd en dat die ruimte waar dat geld was alleen de vervanger en de marktmeester toegang hadden tot die ruimte. Zo niet, even tak zo dat je met John Worak, dat is dat John Lecton Worak gelijk. Maar dat is wat is de song. Dat is wat Amy. Dat is de ernstig jaren. Zo. Maar Luko is dat uit decologische informatie dat hier, want hoeft de vraag ze worden gesteld onder een woyo. Want wat man tapakade bar met dat. Maar dat kan denken Tori. Sa 30 dusung edu dape, vraagteken, dubbele punt. Je leest dat tekening en Volvo. Weet je. Ben de decoloog afgestudeerd van decologische faculteit, gespecialiseerd in de decologische wetenschappen, master in decologie, EGG, gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig gezellig gezegd, EQAG-programma. Tapadek.